Nou, dames en heren, vandaag is de rechtszaak van Dennis Schouten tegen Natasja Drakic, ook wel bekend als Soef de Haas. Het schijnt nogal een heftige rechtszaak te worden, dus ik ga kijken waar het over gaat. Hoe ging het, Dennis? Ja, hoe ging het? Nou, het ging goed. Het ging goed. Kijk, het was natuurlijk niet leuk en het was pijnlijk, want... Kijk, weet je, ik vind het in het programma echt leuk om wat sensatie te maken. Maar ook dat heeft een bepaalde grens. En dat is wel de grens van humor en waar het strafbare echt... en waar je bewust onwaarheden begint te verkondigen. Waarom ben je vandaag naartoe gekomen? Nou, ik heb vriendschappelijk contact met Dennis. En ik werd als getuige opgeroepen om wat dingen te laten zien. Ik mocht alleen niet spreken. Maar wou je dat wel? Ik had het graag willen doen, maar het was blijkbaar niet nodig. Dennis zou heel veel dingen fout hebben gedaan met minderjarige meisjes... Ja, en de andere partij die gaat erop in en die wil geld. En die wil de carrière weer verbeteren. Dus. Wat had je willen vertellen? Dat ik heel teleurgesteld ben in Natasja. En sowieso deze hele zaak. Weet je, je moet bepaalde debielen gewoon geen platform geven. En dan spreek ik zowel over Natasja als Dennis. Maar Natasja is iets te ver gegaan hiermee. Ik heb een uitspraak van de rechter nodig. En dan weet in ieder geval en iedereen weer dat ik geen meisjes van 14 heb ontvoerd en verkracht. Of van pornografische filmpjes heb gevraagd. Want dat wordt hier gewoon volgehouden. Dus die lastige smartcampagne ging ook in de zaak nog verder. En dan moet ik maar hoop hebben op de uitspraak. Maar dat heb ik wel. Normaal gesproken zou het een gewonnen zaak zijn, maar ja, met het rechtssysteem in dit land weet je het nooit. Ze werd ook boos, hoorde ik. Ja, ze werd een beetje boos op mij, maar goed, ik ben ook wel een beetje boos op haar. Ik heb het alleen niet laten zien. Maar ik wil graag zeggen dat ik het echt een enorme teringwijf vind. Dus ja. Het is gewoon een ordinair zeikwijf. Alles, ze blijft maar met beschuldigingen komen, je wordt er doodziek van. Op een gegeven moment gaat ze ook nog huilen. Ja, nou, dat was zo net als ik wil nu weten. Het is doodziek van. Ja, ingestudeerd. Want ze heeft bloedend tandvlees en haaruitval. Klopt dat, denk je? Ja. Kijk, ik zou graag hele negatieve dingen willen zeggen. Maar toen ik wat met haar kreeg, vond ik het een hele mooie meid. Ik vind nu nog steeds een hele mooie vrouw. Dus nee, ik geloof het niet, want ze ziet er nog steeds heel goed uit. Nee, er werd van alles bij gehaald. Ze heeft psychologen erbij gehaald. En ze kon niet meer over straat. Er moest iemand ingehuurd worden om nog veilig over straat te gaan. Ja, en na mijn verhaal dat ik nadat zij filmpjes lekte en mijn gezicht werd gestookt, dat het mogelijk wel eens door haar campagne kon komen, zegt zij ja, maar... Ik durfde juist niet meer naar buiten, omdat hij zei dat het door mij kwam. Ja, ze kwam eigenlijk alleen maar met meer beschuldigingen. Zo, ja. We stonden natuurlijk al zo'n hele lijst en alles. Maar ja, ze bleef maar komen met nieuwe beschuldigingen. En, ja. En als je dan hier bent en je bereidt het werken voor en komt met zoveel bewijs dat iemand bewust een PDF-bestand heeft gemaakt, waarin dus gewoon staat dat je iemand van 14 ontvoert, verkracht, een kind mee verwekt. En dat alles bewust... Zo schrijft, en je komt dan hier en zij zegt, ja, maar door Dennis kan ik niet meer over straat. Ja, dan houdt wel alles op. Dan houdt alles op. En dus is er ook geen ruimte voor een gesprek. Ze moest alles aan de moeder vragen, alles. Ja, even voor de duidelijkheid, de moeder was de advocaat. Nou, dan weet je al hoe laat het is. Want je stond eerst aan haar kant? Ja, soort van. Ik dacht, het is wel goed om Dennis verantwoordelijk te houden voor bepaalde dingen. Maar het is geen kinderverkrachter en ook geen pedofiel. En... dat. Ben je toch maar aan Dennis' kant gaan staan? Nou, ik sta ook niet helemaal aan Dennis' kant. Ik sta aan de kant van de meiden die hun verhaal hebben gedaan bij Natasja in vertrouwen. En ja, dat heeft ze eigenlijk maar zomaar gaan verspreiden om haar eigen narratief maar rond proberen te krijgen. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Dus er gaat aan allebei de kanten wat fout? Zeker. Maar Natasja is wel de boosdoener hier. En daarom dat dit nodig was, nou, ik weet niet hoeveel pogingen. Het is onrustig hierachter. Wat gebeurt daar? Ja, ik weet het niet. Mevrouw, hoe vindt u dat het ging? Loop maar door. Oh. Mag ik? Sla maar uit je handen. Ik wou alleen graag hoe het ging. Dat is een trouwe man. Praat normaal. Hoe bedoelt u? Staat u achter uw dochter? Als je voorbij komt, ben je er kwijt over. Een minderjarige in elkaar slaan. Ik ben ook nog minderjarig, hè? Ja, ja. Bent u de broer van? Mevrouw, waarom was u de advocaat? Mag ik dat weten? Was het een slimme keuze? Denken jullie dat over 4 weken er een goede uitspraak komt van de rechter? Meneer, waarom bent u zo boos?
Je hebt me gehoord, hè? Loop langs, we hebben er uit. Hoe vond u het gaan? Gezellige Snapchat. Stop. Stop ermee. Stop ermee, vriend. Wat een agressie. Mevrouw, u zei dat u bekend wou worden. Is dat gelukt? We zijn een rondje gelopen. En vaders is boos. Cameraman kreeg een duw. In zijn gezicht en op zijn borst. Vaders is boos. Dreigt hem in elkaar te slaan. Hé, wat doe je eraan? Hé, hey, nog even snel. Wil je nou helpen met het vergoeden van mijn cameramans EHBO-kosten? Kan dat via packme.org/bender. Dankjewel. En geniet van de rest van de video. Ze waren nogal boos. Wie is ze? De ouders. En Natasha zelf. Oh, je hebt haar wat proberen te vragen? Ja, ja, maar de vader dreigt hem in elkaar te slaan. Die vader dreigt jou in elkaar te slaan? Ja. Dus we zien jou hier binnenkort ook? Misschien. Gaan we procederen we samen tegen de hele familie. Gezellig. Wat denken jullie dat de uitspraak wordt? Ik denk wel dat Dennis het gaat winnen. Ja, ik hoop... Het geld, dat doet het niet toe, zegt hij. Maar ik denk wel dat hij wint, deze zaak. Ja. Ja, wat vond jij van de zaak dan? Ja, ik was er lang bij. Het duurde langer dan verwacht. Ja, vond je het leuk? Ja, het was gezellig. Ja, maak je ook weer eens wat mee, hè? Ja, ja, ja. Ik kreeg wel veel boze blikken. Van wie? Van de broer. Van wie? Van Natasha. Oh, is de broer er ook? Ja. Oké. Okay, ja, die dreigt hem ook in elkaar te slaan. Oké. Okay. Want die was minderjarig en dan mocht het wel. Ja, precies. Ja, volgens haar zit ik dan aan meisjes van 14. En die vader van haar zit kennelijk graag aan jongens van... Ja, ik zal je leeftijd niet meer raden, maar iets rond die tijd. Ja, ik heb dat niet gezien. Ja, wat moet ik erover zeggen? Ja, ik heb mij verbaasd niks, maar ik vind het heel stom. Ik heb heel veel mails gestuurd om hier vanaf te komen, die rechtszaak voor te zijn. Als je dan hier komt en met zo'n houding hier gaat staan en zegt... Ja, maar ik wil 25.000 euro van Dennis, want mijn foto is gebruikt. Ik ben vernederd, slechte naam en weet ik er al niet van... Ja, dan heb je wel een enorm plaats voor je hoofd. Hij moet soms iets beter op zijn woorden letten. En bij hem is het allemaal satire en allemaal maar grappig. Maar er zijn ook mensen met gevoelens. Weet je, ik laat het maar allemaal gebeuren. Maar ik snap ook dat bepaalde meiden iets minder goed met bepaalde dingen om kunnen gaan. En, zoals ja. Natasha. Natasha was zeer geëmotioneerd, ja. Ja, die kon er niet zo goed mee omgaan. Maar ze heeft het ook aan zichzelf te danken. Maar niet alles wat op rotpraat komt, is de waarheid. En dat moet je ook zeker niet als de waarheid zien. Kijk, en mijn juridische man, die hebben heel veel vertrouwen in de uitspraak. En dan moet ik ermee doen. Dat is vaker fout gegaan. Dat is vaker fout gegaan, ja, dat kan. Dat is zo, maar dat ging dan om roddelpraat, nu gaat het om mijzelf. Dus heb jij nog letsel dan van die mensen? Nee, hij kneep in mijn hand, gaf me een duw. Ja, ik denk dat ze verliezen. Nou ja, is het... De tranen van Natasha die zouden vast indruk hebben gemaakt op de rechter, denk ik. Dus ik hoop, het duurt helaas nog 4 weken, dat we dan een uitspraak krijgen en dan is het klaar. En dan weet in ieder geval iedereen die twijfelt of wil twijfelen, want die zijn er natuurlijk ook veel, dat alles wat is gezegd gewoon echt niet waar is. Nou, het was een pittige dag vandaag. Ook een erg lange. De familie Dragic is erg boos. De emoties liepen hoog op bij vaders. En we zullen zien hoe dit over 4 weken afloopt. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Ik wil nog even snel een speciaal bedankje doen aan Alexia, Christian, Kevin, Luke, Matthijs, Maurice, Mike, Mirko, Nick, Patrick en Pex. De tijd is om. Uitgestorven.